Slimmer Zwanger is voor mij een heel handig instrument in de praktijk om mensen bewust te maken van gezond eten, lifestyle, bewegen. Het Erasmus Medisch Centrum heeft Slimmer Zwanger ontwikkeld omdat we zagen dat het counselen, dus mensen aanleren een betere leefstijl te ontwikkelen, dat dat een betere kans gaf op zwangerschap en ook een betere kans op een goede zwangerschap. Die gaan met dit kaartje mijn spreekkamer uit. Dan krijgen ze de opdracht om de test thuis te maken. Daar worden vragen gesteld over wat ze eten, foliumzuurgebruik. Je krijgt een resultaat uit de zelftest die je in kan vullen. En aan de hand van dat resultaat krijg je dan advies in waarin je nog iets kan verbeteren. En ze komen dan het volgende consult bij me terug en dan hebben ze de testresultaten bij zich. En dan krijg ik gewoon eigenlijk duidelijk van nou, hoe leeft deze mevrouw en is dat oké of moeten we daar wat aan doen? Geen alcohol drinken, niet roken, tot en met de 10e week in ieder geval foliumzuur innemen. En daarbij let op de voeding, dus voldoende groente en fruit eten. We weten ook uit onderzoek dat de omgeving in de baarmoeder invloed kan hebben op het eventueel ontstaan van ziekte op kinderleeftijd of op volwassen leeftijd. Dus zodoende beperk je voor jezelf allerlei risico's, maar ook geef je kind een betere start. Ik denk dat iedereen wel iets aan de leefstijl kan veranderen of juist erdoor gemotiveerd kan raken dat je op de goede weg bent. We weten bijvoorbeeld dat bepaalde voedingsgewoonten, maar ook roken, overmatig gebruik van alcohol, van invloed kan zijn op de zaadkwaliteit. Dus ook van invloed kan zijn op het zwanger worden. Dus als je praat over een gezonde leefstijl als je zwanger wilt worden, bedoelen we daarmee dat zowel man als vrouw een gezonde leefstijl moeten nastreven. Voor een goede zwangerschap, voor optimale kansen, voor een gezonde baby, is gezonde lifestyle gewoon heel erg essentieel. En dat is een winst die je moet pakken, denk ik.